We zijn al bijna een week verder dat alle verzwaringstoezen dicht zijn. Hoe gaat het met alle bewoners? Nou, maar de meeste bewoners gaat het nog steeds redelijk goed. Maar ja, het gemis van hun geleefden is er natuurlijk wel. Hè, nou we alle locaties dicht waar moeten gaan na het regeringsbesluit. Rond het ons. En wat voor initiatieven binnen ze al georganiseerd door je? Er binnen initiatieven door uzelf georganiseerd. Bijvoorbeeld dat wij binnen Bruggelenkamp een eigen interne filmpjes maken. Maar ons eigen wolwezen, mijwerkers en ons kok. En die vertellen dan hele leuke verhaaltjes. Ik had het boekje misschien wel vaker zien liggen. Dat is dit boekje. Dat wordt hartstikke goed ontvangen door onze bewoners. Die vinden dat ook heel mooi. Gymnastiek en dat soort dingen. Maar we hebben ook heel veel initiatieven van mensen in omjouwing. De kaartjes, de blommenactie en ook de cakeactie. Die we ook een item moet draaien. Nou, daar ben we heel blij mee dat er sabotacht wordt om onze ouderijn. Hoe zwaar je hem voor contact tussen de families van de bewoners en de bewoners zelf? Dat vinden wij dan heel erg lastig natuurlijk. Hè. Het is soms ook heel erg schrijnend om te zien dat je elkaar niet even omroepen kunnen. We hebben systemen met elkaar en zorg. Dan kun je via een website applicatie met elkaar typen. Maar wat we eigenlijk heel hard nodig binnen, en dat doen we ook al, is beeldbellen. Beeldbellen, dan zie je elkaar even, dan kun je toch nog even virtueel kroepjes of toetsjes aan. Maar we hebben eigenlijk te weinig middelen. Dus ik doe eigenlijk een oproep. Waar een iPads oer gaat of oude telefoons, wees wel een beeldbellen kist, dan houden wij ons van harte aanbevolen. Wat zijn de reacties van de bewoners? Hoe reageren die op al deze initiatieven? Nou, we hebben diverse huizen, met diverse doelgroepen nemen ze dat aan. En die reageren al hier oors. Iedereen is vol mogelijk individuele aandacht. Maar er zijn mensen die missen hun geliefden. En er zijn ook oren die gedijen erin. En die zeggen van, bij jou al hier alsjeblieft thuis. Want dan kunnen wij zo gauw mogelijk weer visite krijgen. En al die acties die je nu doet, heb je het idee dat het wel voor meer verbinding extra gaat nou? Wij zeggen wel dat er zoveel mooie initiatieven zijn. Je hoort weer direct met muziek bijvoorbeeld bij Dongerenheem. De blommenacties, de cakeacties, maar ook alle mensen die in de horeca werken hier in en rondom Dokkum, die nou mij persoonlijk bellen of via Facebook benaderen. Zeggen, kunnen wij wat voor je doen? We hebben Facebook site van elkander, er staat een banner en daar kist die opjaan als het advies iedereen een stuk hut nodig binnen.